Dames en heren, ik ga euch het jongste vrouwelijke lid voorstellen. Jean-Maurice Bruinziels. Maar ik moet hem op een stoel zetten, anders kan ik het wel niet zien. De biesten van het stelken. Biesten van het stelken. Dat je het heel veel vraagt. Spannend, hè? Goed. De os en de ezel hadden alle biesten gevraagd om naar het kind te komen horen. Ze gingen het geven, dat wisten ze al. Kom jongens, we maken het schoon van die stal. De wasbeukers maakten de venstertjes open en de giraf was de sjouwgat open. De stubelvelgers rolden van moer tot moer. De pauwen keerden met hun start de vloer. De struisvogel lag een goed ei in een heusje. De muisdikke die nedig het stree in een weekje. De spinner maakte een web voor de route. Met heel zelfs de kou een pittige boete. De knijskes brachten zielig brons en de bijen die deelden de honing rond. De apen die brachten een paar kokossen met, de lammen hun boven een warm kapot. De marmotten van Jurre het spien in de krib, met zilver kantine al getript. Sint-Jozef had een gekke gevraagd, toen hadden de bevers het brandhout geknapt. De nachtegaal zette voor de muziek en de rest van de beesten waren publiek. Zo bleef ze zitten in stilte en vrij. Ach, de leider van de beesterij. Zalig Kerstmis! Dus hij komt gewoon in de sfeer. Het gedicht was overigens van Telly Scheins Jongen.